Nzambe tokobeta milolo mapoko. Amen, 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 amen. Alléluia. Amen, amen. Oh, Zambazwa lokumu, amen. Vraiment, nazane sengo ya kozala liboso. Parce que epesameli batunyon sote. Bisoba o tozalelo privilégié ya kokutana to kozala na bomoi. Tobongete toloba merci na Nzambe wana. Amen. Alléluia. Amen. Siko fona zela bino bofanda parce que to banda parole na biso. Nu moet ik eens wachten tot iedereen zit, want we gaan de preek van vandaag beginnen. Amen, amen. Amen. Oh, Jésus est merveilleux. God is goed. Amen. Amen. Na sepeli vraiment kozela liboso na bino. Ik ben erg blij om weer voor jullie te staan. Mais tozo fungola toujours passage na biso. Maar we gaan weer verder met ons stukje. Comme biso tuto yebi yango que non ça fait presque combien de dimanches tolo bela temango? Zoals we allen weten dat we al meerdere zondagen het over hebben. Combien de dimanches tolo belango? Hoeveel zondagen spreken we Le erover? 4e ou 5e dimanche? Ah, amen. Vandaag is de 4e zondag. Oui, ça fait presque 4 dimanches que tozo lobela tema na biso eza moko. Het is bijna 4 zondagen dat we Le over één désert thema dans nos spreken. vies et commence à sortir na katia désert. En de naam van dat thema was de woestijn in ons leven en hoe we die woestijn kunnen verlaten. Amen. Amen. Désert eza obligation na katia mwana Nzambe faut passer par là. Een woestijn is iets wat altijd een christen doorheen moet gaan in zijn C'est leven. le moment d'humiliation. Het is een moment van humiliatie. Moment oyo bato bamonaka moto azali tina te. Dat is het moment wanneer ze zien dat iemand geen nut heeft. Oyo bato nyonso babandonaka. Of waarvan iedereen laat vallen. Mais oza ko se sentir lokola Nzambe ayokaka lisusu prière na yo te. En het voelt alsof God niet luistert naar je gebeden. Mais na moment wana Maar op dat moment eke Nzambe azali ko mimonisa na kati ya vie ya bana na Nzambe. dan laat God zich zien in het leven van de kinderen. Tozali kotanga na kati ya passage na biso habituel avant na koma pona tolobela aujourd'hui le 4e chose. En we gaan eerst lezen een stukje zoals gewoonlijk voordat we gaan beginnen met onze 4e onderwerp. Et passage na biso principal ezali mukanda ya Exode chapitre 15. En waar we als gewoonlijk altijd in lezen is Exodus hoofdstuk 15. Tokoki kolobela ngo pete parce que tosi déjà to tanyango tellement mingi. We kunnen niet weer over gaan praten, want we hebben het al te vaak gelezen. Tozo tanga parce que Bible lobi na biso ete no to tanga Bible nani malkomina ye tous les jours. Maar we gaan lezen omdat in de Bijbel staat dat we alles wat hebben geschreven. En elke dag geeft het ons iets anders. Exode chapitre 15 verset 20 à 26. Exodus hoofdstuk 15 vers 20 tot en met 26. Pour comprendre histoire otozanango très bien. Zodat we dit verhaal goed kunnen begrijpen. Bible lobi na biso boye. De Bijbel vertelt ons. Est-ce que tu trouves besoin Exode chapitre 15 verset 20? Hebben we het alle gevonden? Exodus hoofdstuk 15 vers 20. Amen. Amen. Exode. Exodus. Totangi na kombo na Yesu Masia. Amen. Bible lobi na biso boye. Marie la prophétesse, sœur d'Aaron, prit à la main une tambourin et toutes les femmes verra après elle avec des tambourins et en dansant. Marie répondant aux enfants d'Israël: chantez à l'Éternel car il a fait éclater sa gloire. Il a précipité dans la mer les cavaliers et son cavalier, les cavales et son cavalier. Et le verset 22, l'obinabiso, Moïse fit à partir d'Israël de la mer Rouge, il prira la direction du désert de Shur. Et après 3 jours de marche dans le désert, il ne trouvera point d'eau. Il arriva à Mara, mais il ne pourra pas boire de l'eau de Mara parce que était amer. C'est pourquoi ce lieu fut appelé Mara. Le peuple murmura contre Moïse en disant: que boirons-nous? Et Moïse cria à l'Éternel et l'Éternel lui indiqua un bois
qu'il jeta dans l'eau et l'eau devient douce. C'est là que l'Éternel donna au peuple des lois et d'ordonnances, et c'est ça qu'il les mit à l'épreuve. Il dit, si tu écoutes attentivement la voix de l'Éternel, ton Dieu, et si tu fais ce qui est droit à ses yeux, si tu prêtes l'oreille à ses commandements, et si tu observes toutes ses lois, je te frapperai pas d'aucune des maladies dont j'ai frappé l'Égyptien, car je suis l'Éternel qui te guérit. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Ça, c'est celle que Oyo Tuzali Kotanga pendant toute la semaine. Père, je te prie maintenant de bénir cet moment merveilleux. Merci de nous donner cette table bien préparée pour que nous puissions la manger. Donne-nous l'appétit d'accueillir cette parole. Que parole Yesu abisika na bomoyi na biso. Nous voulons, Père, que nous, en sortant dans ces lieux, tokoka kozala des hommes et des femmes transformés. Parce que c'est toi qui dis un seul mot et les choses s'accomplissent. Oui, mon congénal Lola, laisse que moi, l'homme que tu as choisi aujourd'hui, je me fasse. Je n'aimerais pas parler de ma part, Père, mais je demande ton Esprit Saint puisse me remplir. Parce que chacun qui est venu dans ces lieux, toi tu connais sa besoin et quoi il a besoin cet après-midi. Parle à travers, Seigneur Jésus, cette parole pour que nos cœurs et nos esprits soient, Seigneur Jésus, édifiés par le nom de Jésus. To kanyonyo sezo pesa yo gloire te. Oh, y a transformation, y a parole de Dieu. Et ça l'annule sans effet au nom puissant de Jésus. Tika ke yo erenya maître par le nom de Jésus qui est notre Seigneur. Nous disons tous Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Alléluia. Amen. Comme aujourd'hui c'est la dernière jour. Omdat vandaag de laatste dag is. Que non tokoka quand même kozongela oyo muketo lobaki. Wou ik dat we tenminste nog iets kunnen herhalen wat we Pour gelezen. que non tokoka ko comprendre oyo tozali kosala maintenant. Zodat we kunnen begrijpen wat we aan het doen zijn nu. Amen. Amen. Vous savez mes bien-aimés, Weet jullie mijn geliefden? tobandaki passage oyo We hebben dit stukje qui nous begonnen. montre que non bana na Israël balekaki mer rouge na succès nyonso. Dat laat ons zien dat het volk van Israël het Comme je zee l'ai heeft dit que non overwonnen. ezalaki moment moko ya joie pona bango, En omdat het moment was van hun werk, babandaki kosepela kobina. ze waren blij en in Mais vreugde. quelques minutes ou quelques années ou des mois plus tard, Maar een paar maanden later, et bana na Israël va se trouver devant un défi. en het volk van Israël had één Le meerpunt. défi qui se trouve le désert. En dat was de Je woestijn. l'ai dit que na désert mai ezalaka te. Ik heb je gezegd dat in de woestijn geen water Donc, is. je l'ai répété pe aussi que non, oyebi ke okoki kozwa bilei ya kolia, mais soki oza na mai te, c'est un problème. Ik had ook gezegd dat je kan misschien eten hebben, maar als je geen water hebt is het een groot probleem. Mais okoki kozala na bilei ya kolia te. Maar je kan ook geen eten hebben, Lorsque tu ozali komela to, ozali komela tous les jours, maar je blijft altijd elke dag tu drinken. peux vivre plus longtemps que non par rapport ya kolia sans komela mai. Dan kan je langer leven dan als je eten hebt, maar geen Mais water. bana na Israël va se trouver devant un problème. Maar het volk van Israël had één probleem. Bakuti mai liboso esengo na bango eza mai yo to trouver eza vraiment pona bolamu na biso. Ze zagen het water voor hun, dat het water goed voor hun was. Liboso ya mai Toen ze voor het water stonden, bazali komeka mai ekomi bololo na monoko. ze proeven het water, ze proeven dat het bitter is. Que non na vie ya moto, Ik heb uitgelegd dat in iemands leven il y a toujours une vie amère. is er altijd een leven van Vie water. moko ezo tourner na bololo. Dat altijd bitter is. Sans plus même na moyen ya ko vivre vie wana. Je voelt alsof je geen manier hebt om te Tout ce leven. qui fait eza ko tourner toujours na mabe. Want alles wat je doet heeft altijd een Oyo tegenstelling. lingaki bakomi benemi na yo. Jouw vrienden worden je vijanden. Oyo banda kotyela motema bapuye yo baza koapuye yo lisusu Degene die jij in je hart had gezet, die Et tout vertrouwen ça, niet meer. c'est ça ce qui signifie mai ya mara liboso na biso. En dat ander laat zien dat Tu het water arrives van même Mara. pas la nuit à dormir. Je kan zelfs 's nachts niet meer slapen. Mais ça ce n'est que non eza étape ya vie na yo. Maar dat is maar een etappe in ons leven. Et dans cette étape, Maar in deze etappe nous avons vu quelque chose. hebben we één ding gezien. Que murmure na biso bana na Nzambe. Dat het fluisteren van ons als Et kind van qu'on God jamais qu'on changer de décision ya Nzambe. zal nooit de beslissing van God Que veranderen. nous pouvons faire pour changer de décision ya Nzambe. Maar wat wij kunnen doen is om de C'est
beslissing van God te veranderen, is schreeuwen naar God. C'est ce que Moïse avait compris. Dat is wat Mozes had begrepen. Moïse cria à l'Éternel. Om te zeggen dat Mozes schreeuwde naar de Heer. Moïse a tikali na même attitude na bana na Israël. Dat betekent dus als Mozes zelf Amen. Dan zouden ze geen water gaan drinken. Maar wanneer ze klaar waren met het drinken van water. De Bijbel vertelt ons dat het water weer normaal werd. Ze konden ook andere woorden gebruiken. Beter. Zoet. Beter. Elengi. Amen. Amen. Douceur. C'est-à-dire. Zoetigheid. Amen. Amen. Ça vient du mot douceur. Komt van het woord zoetigheid. Zoet. Zoet. Zacht. Ah. Hoe kan water zacht worden? Ah, ça c'est bien ça. Amen. Amen. Ça c'est une bonne question que je voulais maintenant poser. Yemoko posango. Amen. Amen. Est-ce que maïe c'est comme adou? Is water wel zacht geworden? Amen. Amen. Oh, mais tout autant de Bible. Maar we lezen de Bijbel, moeten we ook begrijpen. Amen. Hein? Amen. Est-ce que maïe koko comme adou? Kan water zacht worden? Hein? Alléluia. Amen. Ce qui maïe siki bololo. Als water niet meer bitter is. Ils ont comme doute. Tango melaka mai oya bouteille babenga kangoni. Als je water uit een flesje drinkt, wat noemen ze het? Amen. C'est ça le mot qu'il faut que nous t'employions na mai. Dat is het woord wat we moeten gebruiken bij het water. Het is geen zeewater meer, maar puur water. Amen. Mais ce qu'ils ont utilisé le mot doux. Maar als God het woord zacht heeft gebruikt, van zachtheid. C'est pour que nous doux, c'est-à-dire ils plus que ndenge tolobaka lekker, hein? Dat laat eigenlijk zien dat het nog meer dan lekker is. Dus dat betekent eigenlijk dat het nog beter is dan lekker. C'est pour cela d'utiliser doux. Daarom hebben ze het woord zacht gebruikt. Dus als je het begint te drinken, dan wil je alleen maar blijven drinken. Maar de Bijbel zegt ons dat Jezus het water is van het leven. Dus er wordt gezegd dat het water zacht is geworden. Ik leg iets uit wat ik misschien laat herhalen. Er werd gezegd dat hij een stuk moest pakken. Ik kan laten zien dat dat meerdere betekenissen heeft. Voordat Jezus ons orders kan geven, is niet door het fluisteren. Maar Jezus reageert in het gebed. Want het fluisteren is niet bidden. Bidden is schreeuwen. Daarom zegt de Bijbel ons dat Mozes schreeuwde naar de Heer. Dat betekent dus, jullie praten onder elkaar. Ja, we zijn hier gekomen zodat hij ook kan doden. Ja, we hebben water nodig en dit water is nog bitter ook. Maar Mozes zegt, ik ben niet degene die jullie water gaat geven. Maar wat ik dan doe, is degene die het water kan veranderen, die ons dat water kan geven. Het is nadat hij dat water had gegeven. Op dat moment heeft God een oordeel gegeven. Ik hou veel daarvan dat onze betekenis daarvan is dat het eerste wat ze hadden gekregen was. Amen. We hebben dit meerdere zondagen gevolgd. Het eerste was. Alléluia. Si tu écoutes attentivement. Als u luistert naar de stem. We hebben afgevraagd, luisteren we naar God. Dat is één. Het tweede is. Si tu marches droit. Très bien. Als je recht in zijn ogen loopt, lopen wij recht. Amen. Amen. Maar lopen we op één weg? Alléluia.
Amen. Kotambola basolo bezate ya ke otambola toujours boyete. Ona ke toujours musala na zongi ndako. Yango te ona yena kate yangote. We hebben niet over dat lopen wat je elke dag doet. J'ai expliqué tout ça. Troisième chose que nous avons vu dimanche passé. Het derde wat we hadden gezien was vorige zondag was. Alléluia. La Bible dit si tu écoutes, de Bijbel zegt als je luistert, si tu marches droit, als je recht loopt, et si tu obéis à la si tu obéis à la commandement de Dieu. En als je gehoorzaamt aan de orde van God. Maintenant, tomona kike nani parole ya Nzambe. Maar nu hadden we gezien dat het boodschap van God, dat is de orders wat wij moeten volgen. En ik had proberen uit te leggen wat de orders zijn. We hadden dat in het woordenboek gelezen. C'est une loi qu'on donne à quelqu'un, une ordonnance qu'on donne à celui qui a le pouvoir de commander. We hadden gelezen, we hadden gezien dat er stond dat een orde is, een bevel dat iemand is gegeven. Qui a le pouvoir de commander, c'est qui? Wie heeft de kracht om de macht om te bevelen? Dat is God. Amen. C'est pour cela Dieu nous donne des commandements. Daarom geeft God ons orders. C'est maintenant que bana na Nzambe to sala nini? Het is dan ook na ba commandement wala. Om het gehoorzamen aan die orders. Aujourd'hui nous allons voir parce que reste poussani. Vandaag zullen we zien dat omdat tijd voorbij is. Maintenant le quatrième chose. We zullen nu het vierde onderwerp zien. Trouve na kacha suka verset na biso lobi. Wat staat al in het laatste van ons onderwerp. Il dit que non si tu prêtes l'oreille à mes commandements, et les dernières choses dit, si tu observes toutes les lois. Er staat, als u naar de stem van de Heer uw God luistert. Si tu obéis, tu observes. Er staat, als je gehoorzaamt. Observation vient de mot, observer vient de mot observation. Het observeren komt van het woord observatie. Comme ces derniers temps na lingi vraiment ko yebaka ba mo mingi na kati ya dictionnaire. Dat is omdat de laatste momenten, de laatste tijden wil praten veel woorden hebben. Observer les lois de Dieu. Wil praten over het observeren van de regels van God. Obéir au commandement. Mijn geliefde, je kan gehoorzaam naar de orders. De orders zijn eigenlijk pardonne pour que toi tu sois pardonné. Dat je niet mag stelen of dat je moet vergeven worden. Ton frère comme toi-même. De andere orders zijn je moet jezelf van je broer houden. Non, tu adores seulement un seul Dieu. Of dat je maar één God eert. Tu honores ton père et ta mère. Dat je je ouders eert. Alors ça ce n'est que le commandement. Maar dat zijn maar regels of geboden. Est-ce que tu connais ces commandements? Oui. Maar ken je die geboden? Ja. Obéir c'est quelque chose qu'on peut faire pour un temps. Gehoorzaam is iets wat we kunnen doen voor een kleine tijd. Observer c'est quelque chose qui dure longtemps. Observeren is iets wat je lange tijd doet. Amen, hein? Amen. Als ik open in het woordboek, heb ik er eerst de definitie gevonden. En dat geeft ons observatie. Action d'observer. Het actie van observeren. Ce qui est prescrit par quelqu'un. Is iets wat is gedaan door een persoon. Par la loi. Of door de wet. C'est qu'on a promis à quelqu'un. Wat beloofd is aan een persoon. Amen, hein? Amen. Balobi. Er staat. Action d'observer. Het actie van observeren. Prescrit par quelque loi. Door wat is opgeschreven door de wet. Ou c'est qu'on l'a promis à quelqu'un. Of dat beloofd is aan een persoon. C'est-à-dire dans l'observation il y a des choses. Dat betekent dus in het observeren heb je twee dingen. Er is een belofte. Et il y a l'accomplissement de ces promesses. En het is het uitkomen van deze belofte. C'est pour cela lobi oyo ba nani observation ezali. Observation ko tonalinga les années no. Bokengeli. Ah, merci beaucoup. Oyoki, balobi, bokengeli ezali action. Er staat dus observeren is een actie. Musala. Dat betekent dus je doet het. Moko oyo ezali koloba. Wat nog meer daar staat. Oyo balobela mutu moko. Of dat een persoon is aangeroepen. Loi. To makomi. Door een wet of op beloftes dat op een persoon is gedaan. Dat is dus observatie. Maar nu observation par exemple. Het observeren bijvoorbeeld een orde van God. Amen. Amen. De geboden van God.
Ik hou van woordenboek, want daar staan meerdere voorbeelden. Het is een woordenboek. Une loi ou un commandement qui est basé sur la loi de Dieu. Er staat dus een wet of een regel of geboden wat is geschreven door God. Encore des lois ou observation de la parole de la promesse. Of een observatie van het woord van God. Het woord van God observeren en de belofte van God observeren. Dat betekent dus voor een kind van God. L'observation est très important pour la vie nabiso. Het observeren is heel erg belangrijk voor ons leven. Pour cela Bible lobina bana na Israël. En daarom zegt de Bijbel: observer ba loi nanga. Als je mijn regels observeert, zal ik je niet schoppen met de ziektes waarmee ik het. Want het luisteren kunnen jullie vandaag doen. Morgen zijn jullie het vergeten. Lopen kunnen jullie vandaag recht voor mij doen. Morgen draaien we hem tegen de andere goden. Maar mijn geboden kunnen jullie luisteren vandaag. Maar morgen zijn jullie die vergeten. d'Égypte jusqu'à maintenant. Want ik heb gezien dat waar ik jullie mee gelopen van Egypte tot nu. Mijn geboden die brengen jullie dit in praktijk. Waarom zetten jullie dit in praktijk? Omdat in jullie veel haat is. Er is divisie uit jullie. Er zijn mensen die Mozes aanvallen. Er zijn anderen die tegen Mozes zijn. Er zijn anderen, wanneer het goed gaat, dan roepen jullie mij. Maar wanneer het slecht wordt, dan ben ik God van Mozes. En daarom zeg ik jullie. Jullie weten dat jullie alleen mij moeten aanbidden. Maar dat doen jullie niet. C'est pour cela j'ajoute encore. Daarom voeg ik toe. Et que nous ceux qui vont observer. Dat als jullie observeren. Tous les 4 choses, 3 choses on a lobi na bino. Alle 3 dingen die ik jullie heb verteld. Dan zou ik jullie niet schoppen met de ziektes waarmee ik de kinderen van Egypte heb gebracht. Dat is wat ons laat zien tot de belofte of het orde. En wanneer ik dit stuk had gelezen. Weet jullie mijn geliefden? Ik heb 1 ding begrepen. Tussen 2 bergen. Om van de andere berg naar de andere berg te gaan. Wat moest je doen? Amen. Er zijn 2 bergen aan elkaar vast. Een vallei. Halleluja. Tu ne peux pas passer dans une autre montagne sans passer par les vallées. Je kan niet naar een andere berg gaan zonder door een vallei te gaan. Het is als je door die vallei gaat, dan ga je weer omhoog. C'est entre les vallées. Het is tussen die vallei en die 2 bergen. Dat is het observeren. Parce qu'il y a une promesse qui t'a déjà fait. Want er is een belofte dat hij al gedaan heeft. Il y a aussi une promesse qui va s'accomplir. En een belofte dat zal uitkomen. Maintenant il faut que toi tu passes. Maar nu moet jij doorheen gaan. Lorsque tu es en train de passer, wanneer je doorheen gaat, la Bible dit, en daarom zegt de Bijbel, het is door het geloven. Abraham a refusé d'être appelé l'enfant de Pharaon. Dat Abraham heeft geweigerd om zich kind van Farao te noemen. Wat in de vallei is geloof. Pour amener la gloire. Het geloof is een observatie om glorie te brengen. En daarom zegt hij, als je gelooft en observeert. Als je mijn regels observeert, zal ik je niet schoppen. Dat is een belofte die ik doe. Maar jij hebt één orde die je moet uitbrengen. Ik heb je verteld dat je geen andere God gaat aanbidden. Zet dat in jullie harten. Problème c'est quoi? Mijn geliefde, ons probleem is het ontbreken van observatie van het woord van God in ons leven. We kunnen de glorie van God niet zien als het woord van God niet in ons is. We kan de glorie van God nooit zien als je niet goed en recht het woord van God observeert. Er wordt gezegd een land wat geen wet heeft is een dood land.
Dat betekent dus elk persoon die loopt zoals hij wil. Als je leest het hoofdstuk van Genesis, de beaucoup de gens qui ont passé par désert. kan ik veel mensen opnoemen die door de woestijn zijn gegaan. Ces gens-là ont frappé ma vie parce que ils ont observé les paroles que Dieu a dit pour eux. Maar deze mensen hebben mij geraakt omdat ze hebben observeerd het woord van God. Wat voor dingen heeft God gezegd over jouw leven? Waar je aan moet vasthouden. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que Dieu t'a dit? Wat heeft God je verteld? Chaque personne a une révélation que Dieu l'a fait dans la vie. Mijn geliefde, elk persoon heeft iets wat God hem heeft laten zien in zijn leven. Hij heeft Abraham verteld. Quitte ton père et ta mère. Verlaat je ouders. Ga naar het land dat ik je zal laten zien. Abraham heeft zich vastgehouden aan dat woord. Daar zal ik je zegenen. Wanneer Abraham niks zag van God, heeft hij zich vastgehouden aan het woord. Door te zeggen, ja, hij zei dat hij mij zou zegenen. Ik zal observeren hetgeen wat hij mij verteld heeft. Observeren is het in mijn vasthouden. Ik heb gezien daardoor dat al wordt het slecht of wordt het dag, ik zal het vasthouden aan die woorden. Zelfs als alle mensen overleden, of als andere mensen niet aankunnen. Maar ik weet dat God mij vertelt. Hij heeft me verteld dat hij mij zegende. Zelfs als mensen zeggen, ja, Abraham is het volk van meerdere stammen. Maar hoe kan die dan het vader zijn van meerdere stammen? Dat betekent dus hij zelfs. Maar Abraham zei, wat jullie zeggen is niet wat ik ben. Wat ik ben is dat God zegt wat ik ben. Dus ik kijk niet datgene wat jullie zeggen dat ik ben. Maar ik kijk naar datgene wat God zegt dat ik ben. God heeft jou verteld dat. Is datgene wat God je verteld heeft. Hou je vast aan datgene. Wat een volk zonder visie. Joël heeft gezegd. Dat is dat wij niet lopen via het leven. Maar wij lopen door ons geloof. Ons geloof is onze kracht. Maar hoe kan je geloven als je geen belofte hebt? Amen. Amen. Abraham had het geloof in. Amen. Abraham azalaki na foi na parole que Dieu l'avait. Abraham had het geloof in datgene wat God hem had verteld. Maar je kan niet geloven in iets zonder een belofte. Wat waaraan zou je vasthouden? Je geloof is gebaseerd op wat? Wat je geloof moet je vasthouden aan iets wat God heeft verteld. God heeft me verteld dat ik lijden nooit zou verlaten. Ik hou me vast aan dat ik lijden nooit zou verlaten. Wat God heeft verteld dat ik nooit zou verlaten. Ik hou me vast aan dit woord. Dat zal mij maken datgene wat ik morgen zal zijn. Ik geef je nog een voorbeeld. Joseph azalaki na vision. Jozef had een visioen. Hij droomde dat God hem zou eleveren. Hij moest nu dat Jozef dat hij deze visioen moest observeren. Wat Jozef niet wist hoe het zou uitkomen. Amen. Amen. Jozef wist dat niet. Parce que même par wat zelfs zijn broeders die hem hadden. Jozef weet dat hij dat God al had laten zien dat iedereen zou voor hem knielen. Maar nu als je observeert datgene wat God vertelt. Als de belofte van God nu observeert in jou. Dat is datgene wat leven zal brengen in jou. Maar mijn geliefden, ze hebben tegen jou gezegd dat je groot zal zijn. Zelfs als ik vandaag klein ben. Dat laat mij niet teleur. Dat is nog niet de tijd van God. Wat God heeft gezegd dat ik groot zal zijn. Ik hou me vast aan datgene dat God heeft gezegd. Wat op een dag zal groot zijn.
Ik weet niet Je hoe. ne sais pas quand. Ik weet niet Mais wanneer. je sais que seulement que non. Et Koko Kisama. Maar ik weet dat het zal uitkomen. Joseph s'accrochait à cette parole. Jozef hield zich vast aan die Même la woorden. Bible dit. Zelfs de Bijbel zegt ook. Joseph Nakata Boloko. Jozef in de Il gevangenis s'accrochait la promesse Nzamba Salaki. heeft hij zich vastgehouden aan het belofte dat C'est-à-dire God hem que heeft gemaakt. Joseph il pouvait vivre. Dat betekent dus Jozef kon Dans les leven. difficile. Die moeilijke tijden. Cause il y a observation, il y a parole naïe. Door de observaties van het woord van hem. Amen. Amen. Si Joseph n'avait pas observé les paroles que Dieu a lobaka naïe. Als Jozef niet geobserveerd de woorden die Joseph God hem had alingaki verteld, akufa na kati ya nani ya prison. dan zou Jozef sterven in Mais de bien gevangenis. na lobelo komoko. Mijn geliefde, ik zal je Oye een ding vertellen. bisoki Joseph. Weet jullie wanneer Jozef Promesse Nzamba salelaka ye salaki na lettre. de belofte die God hem had gedaan was in de brief, na kati ya prison. zou die brief scheuren in de gevangenis. Soki nani u promesse basalelaki nani Joseph. Als die belofte die God Soki hem had gemaakt ezalaki Bible. in de Bijbel was, Balinga babota la Bible na kati ya prison. zouden ze die Bijbel afpakken in de Mais gevangenis. tellement les promesses que Dieu avait fait mon nani Joseph. Maar omdat die belofte die God Jozef had C'est le gemaakt, problème de père en fils. was het probleem tussen zoon en vader. Joseph. Ze konden Jozef, Bakoki kopasula bilamba ze Joseph. konden zijn kleren scheuren of aan zijn huis zitten. réputation ya Ze konden Joseph. zijn reputatie Mais les verpesten. promesses qui étaient en Joseph, personne ne pouvait les toucher. Maar de belofte die in Jozef was, niemand kon hem raken. Oh. Alléluia. Amen. Parce que personne ne pouvait faire entrer les doigts là où il y a les promesses de Dieu. On a quelqu'un de quoi arracher yango. Niemand kon zijn vinger in de plek waar belofte van God was gezet raken. En daarom zei God tegen het volk van Israël: Observez mes lois. als jullie luisteren, vergehoorzaam mijn wetten, moet jullie weten dat ik jullie zal Lorsque schoppen. je médite pour le passage oyo, Wanneer jullie dit stukje j'ai compris qu'il mediteren, y a d'autres problèmes qui nous arrivent dans la vie na biso. heb ik begrepen dat er sommige Parce dingen op que zo'n leven nous overkomen. observons te makambo nzamba aloba na kati na biso. Of omdat we dingen Ou niet bien Dieu observeren nous a wat dit God ons des vertelt. choses, Of omdat God mais ons biso dingen vertelt. tokendaki au contraire ya makambo wana nzamba aloba. Maar wij doen het tegenovergestelde Alors waarvan biso God ons verteld marcher heeft. droit. Er staat wanneer je recht loopt. Na ba parole nanga marcher droit. Aan mijn woorden moet je recht lopen. Garder ba parole nanga. Je moet mijn woorden Boyo bewaren. kande mungongo nanga. Luisteren naar mijn stem. Mais est-ce que yo nangai? Maar nu jij en Tu ik observes ce que nzamba tikela yo. observeer datgene wat God je heeft achtergelaten. Tambola lokola mutu akufa. Of lopen als iemand die dood is. Oye mutu akufa azalaka na promesse de Jésus. Weet dat iemand die dood is, heeft geen belofte meer. Pour le seul nani ekomi accomplissement ka ya jugement na ye. Wat het enige is zijn oordeel. Amen. Amen. C'est pour cela Bible le dit. En daarom zegt de Bijbel ons. Vaut mieux un chien vivant qu'un homme mort. Je kan beter een levende hond hebben Parce qu'un dan chien een dode vivant, man. Zamba koke kosala quelque chose na chien wana. God kan iets doen Mais met dat mutu hond. asa kufi. Maar iemand die al dood is, Laissez-le pour na ye. is afgelopen voor hem. Alléluia. Amen. C'est pour cela que j'aime pas les gens qui pleurent. Daarom hou ik er niet Soki van als mama mensen- nanga azalaki. Ja, als mijn moeder Soki was. papa nanga azalaki. Ponga pe nazalaki bongo tanga na perdraki mama nanga. Wat ik weet, ik was zo ook toen mijn moeder was Amen. overleden. C'est quelque chose que non ezokufungola biso miso na matoi. Het is iets wat onze oren Ekomaki overopenen. na bamoma moko boye po tellement na mesanaki. Het was op het moment dat Lorsque ik was zo nazaka erg difficulté, gewend. justifika na benga Afrique. Als ik moeilijke tijden had, Mama, belde ik nalinga alleen tumba naar voiture. Afrika. Ik belde naar mijn moeder. Ja, ik wil een Bala auto moko lobi kopen. basaleli yo nani. Oliyo yo tinda na Afrique mais yo nde bazotindela In yo. plaats dat je naar Afrika sturen naar jou. Maintenant tu commences à vivre sur ça. Maar nu leef je daarop. Lorsque okomi kopase na bamoma difficile, Wanneer je door moeilijke tijden heen gaat, okomi koloba soki mama nanga azalaki. zeg je als mijn moeder hier Makambo was, nyonso eyaki te. dan had deze dingen mij niet overkomen. Alléluia. Amen. Mais un jour j'ai compris. Maar één dag heb ik begrepen. Vaut mieux un chien vivant qu'un homme mort. Ik kan beter een levende hond hebben Pona dan een dode yasa man. kufi ekomi ba souvenir. Voor hem was Mais was al ce que dood. nazana yazana no vivant. Maar omdat die hond Elingi niet heb nog kolakisa levend is, nini? dat laat zien. Onéglige même mwana mokete a cause ya moto akufaki. Ik kan geen klein Parce que kind lobi ya mwana negeren. wana yo yebi yango te. Want de toekomst van dit klein kind weet hij niet. Dieu peut faire de grandes choses. God kan grote dingen doen met dit Nani kind. abanda konjima ke mama mika lelo akokonjiri ndenge akonjiri biso lelo. Wie zou misschien geloven dat mama Mika hier zo zou staan zoals ze Alléluia. vandaag heeft gestaan? Alléluia. Amen. Parce que le temps qu'azana nous vivons, Was de tijd dat zij nog leeft. Dieu peut faire quelque chose. God kan iets doen. Oya sa kufi mwa nzamba utiliser lisusu ezate. Maar degene die al dood is, kan God niet nog gebruiken. que tu es vivante. Mijn geliefde, althans je nog leeft. Utilisez d'abord parole
Gebruik nog eerst het woord van God. Hou je vast aan die woorden. Als God je heeft verteld dat je zal sterven, zelfs al wordt je gezegd, ja, nog 2 dagen. Vertel hem dat God nog niet heeft gesproken. Ik heb die woorden gebruikt en bewaard. En daarom op een dag wanneer ik wanneer mama Nicole en haar kinderen vast werden gezet, ze hebben zich vastgehouden aan één woord wat God hen heeft verteld. Je kunt niet jullie huis verlaten, maar je zult Nederland niet verlaten. Zelfs wanneer ze werd gebeld, wat er gebeurde was, hun huilen, maar zij moedigden aan. Wat in hun waren. Om te zeggen dat tu vas me servir dans ce pays. Jullie zullen misschien voor de rechter gaan staan, maar wat ik weet is dat jullie zullen blijven in dit land. Amen. Je veux dire à quelqu'un. Ik zal één persoon vertellen. Hou je vast aan de woorden die God heeft uitgesproken. Weet je, sommige woorden die God uitspreekt worden van mensen dat gek zijn. Denken dat het geen gek is geworden. Maar hoe kunnen ze denken aan het woord van God? Het is niet dat je gek bent. Maar je houdt je alleen vast aan de woorden die God heeft gezegd. Wat de Bijbel zegt ons dat de woorden van God eindigen altijd om uit te komen. Zelfs vandaag komen ze niet uit. Dan komen ze morgen uit. Als we openen in de hoofdstuk van 1 Koningen. 1 Koningen hoofdstuk 8. Ik hou veel van dit stuk. 1 Koningen. Na lingala balobi bakonzi ya liboso. Amen. Un roi est après 2 Samuel. 1 Koning is na 2 Samuel. Als we 2 Samuel voorbij zijn, dan zijn we 1 Koning. Totangi na 60 yenango. Hoofdstuk 8, we lezen vers 61. Elobina bisoni na Nederlandais, yo motozanango. Lees de naam van Jezus. O mijn volk, leid een goed en oprecht leven voor de Heer. Onze God gehoorzaamt altijd zijn wetten en geboden, net zoals u momenteel doet. Amen. Amen. Que votre cœur soit tout à l'Éternel. Que notre Dieu, l'Éternel notre Dieu, comme il est aujourd'hui pour suivre ses lois. Mitema nabino, ezala toujours na Nzambe. Dat jullie hart altijd met God is. Net zoals vandaag. C'est ça non na lingala, non? Ah, ezoko la lingala nanga. Amen. Amen. Alobi, hij zegt, que votre cœur soit tout à l'Éternel notre Dieu. Dat jullie comme harten, il est aujourd'hui pour suivre les lois et pour observer ses commandements. Amen. Amen. Hein? Amen. Là, c'est l'histoire moko toyebi biso nyonso. Dat is een verhaal dat we misschien alle kennen. C'est l'histoire ya Salomon. Het verhaal van Salomo. Bible lobi na biso Salomon ezalaki mwana ya David. De Bijbel vertelt dat Salomo was het kind Lorsque van David. David alingaki atongela Nzambe temple. Wanneer David een tempel wil creëren voor God. lobi maboko na yo David eleki makila mingi. God heeft tegen hem gezegd, je handen zitten vol met bloed. Temple au bisiko ngana kwa habiter. Dus hij zei, je kan geen tempel maken waar je kan gaan wonen. Na pesingo luwana na mwana na yo. Maar ik geef die eer aan jouw kind. C'est Salomon de muto akotongela ngai temple. Het is Salomon die deze tempel voor mij zal creëren. Salomon atongi temple ya Nzambe. Wanneer Salomon deze tempel heeft gecreëerd. Bible lobi na biso ke jour ya dédicace. De Bijbel vertelt ons dat de dag van dédicace ya sale ya Salomon. Wat hier is de dag dat we gaan eten. Prière na ye. Na het gebed van hem. Door te zeggen dat als mensen hier deze tempel die iedereen die ziek is. Iedereen probleem heeft een oplossing vindt. En op het einde vertelde hij hun. Hij vertelde hun. Dat jullie harten oprecht is tegenover God. Voordat al die dingen uitkomen.
Hij vraagt dat jullie hart oprecht is. God heeft geen hoge hart nodig. Ander is buiten de ander is van God. Maar God heeft een hele hart nodig. Waarom heeft u een hele hart nodig? Want wanneer onze hart helemaal verlegen voor hem is, geeft ons de moed om vast te houden aan diegene. En als we ons vasthouden aan zijn wetten, dan gaan we werken en gehoorzamen aan die wetten. Waarom moeten we deze wetten gehoorzamen? Toevoegen voegt hij toe. We moeten gehoorzamen zodat andere mensen ook God konden herkennen. Dat betekent dus we hebben één werk. Salomon heeft begrepen. Als we van het begin gaan, wat we kunnen niet vergaan. Vanaf vers 52. De Bijbel vertelt ons daar. Deze God staat achter zijn beloftes. Net zoals hij heeft gedaan aan onze vader Mozes. En Mozes heeft deze belofte gebracht. En hij heeft ons deze grond gegeven zoals waar we nu staan. Dat betekent dus als Mozes niet had geluisterd naar de wetten van God, dan zou het volk van Israël niet het beloofde land inkomen. Alléluia. Amen. Mais bien aimé, c'est-à-dire, mijn geliefde, dat betekent nous avons un engagement maintenant. We hebben één ding wat we moeten uitvoeren. We moeten niet alleen christen op zondag zijn. Maar we moeten christenen zijn die ook hun werk doen. En we moeten ons gehoorzamen aan de wetten van God. Amen. En hou je vast aan de woorden van God. Er staat, we zien het verschil aan degene die God eren en degene die God niet eren. Deze verschil zien we. We komen elke zondag naar de kerk. Er zijn anderen die doen het woord van God. En de anderen die het niet doen. Het is wanneer mensen zullen zien dat hij echt een kind van God is. Want de dingen die hij doet zijn dingen die hij neemt van de Bijbel. Hij die geeft die het God heeft van God niet heeft gezien. Want hij is het tegenovergestelde van God. Dat is wanneer mensen het verschil zullen zien. Alléluia. Amen. Est-ce que tu fais ce que Dieu veut ou tu fais ce que l'homme veut? Dus we doen datgene wat God wilt of we doen wat de mens wilt. Bible lobby, tu aimeras ton Dieu. Onze vraag is, de ton cœur et de toute ta force. Die zou houden van God. Van heel je hart en al je kracht. Amen. Houden we zoveel van God. Houden we van God. Hein? We houden van God. Laat de dingen die we doen echt zien dat wij houden van God. Amen. Alléluia. Amen. Houden van God. Parce que Bible lorsqu'on aime quelqu'un, de Bijbel vertelt ons wanneer we van iemand houden, kunnen we sterven voor dat persoon. Amen. Amen. Est-ce que tu es prêt pour mourir pour Dieu? Dus ben je klaar om te sterven voor God? Niet in dit domein, nee, dat is niet mij. Maar je zegt dat je van God houdt. Misschien als God... Nous allons parler si nous aimons vraiment Dieu. Zullen we praten over het echt houden van God. Want iemand die houdt van God, die luistert naar degene die houdt van God, die observeert datgene wat God zegt. Er wordt gezegd, je bent niet datgene wat de wereld zegt dat je bent. Maar je bent datgene wat God zegt dat je bent. Maar ik ben niet hier om te doen wat de wereld wil dat ik doe. Maar ik ben hier om te doen wat God wil dat ik doe. Toen Jezus hier was, had hij niet zijn zin uitgevoerd. Maar Jezus heeft de zin van God uitgevoerd. En daarom wordt ons gezegd in de hoofdstuk van Lucas. Wanneer hij ging schreeuwen aan de berg. Hij zei, als je deze beker kan weghalen voor mij. Ik, Jezus. En hij zei, ik ben niet hier om mijn zin uit te voeren. Maar ik ben de zin kom uitvoeren voor degene die mij heeft gestuurd. Dus hij zegt, vergeef me datgene wat ik heb gezegd. Dat mijn zin niet uitvoert. Maar dat jouw zin wordt uitgevoerd. Dat is degene die echt van God houdt. Ik sta klaar om te ontvangen. Ik sta klaar om gehuurd te worden. Door u. Niet dat mijn zin wordt uitgevoerd, maar dat uw zin wordt uitgevoerd. Alléluia. Amen.
Ben je klaar om gehumeurd te worden? Dat mensen jou zien als niks. Door God. De Bijbel zegt ons, de mensen die laatste waren, die worden nu eerste. Maar jij wilt altijd eerste zijn. Maar de Bijbel zegt ons dat jij de eerste zal zijn als laatste. Kan beter als laatste zijn dat ik dan als eerste eindig. Alléluia. Amen. Observez les lois de l'Éternel. Observeer de wetten van God. Er staat als je het observeert dat je niet stoppen. Zelfs jouw kinderen zullen niet in schaamte lezen. Want ik God zal mij herinneren. Als we openen het hoofdstuk van Deuteronomie. De Bijbel vertelt ons. De Bijbel vertelt ons dit. D'abord, Totangina 23. Deutéronome 23. Nazotanga quelques passages. We lezen Deuteronome. Après tokokende na 28. We gaan eerst 23 en daarna 28. 23 izoloba na biso verset 14. Luister naar datgene wat ons wordt gezegd. 14 na tangi 21. Vers 14 en daarna gaan we over naar vers 21 en vers 22. Amen. Amen. Deutéronome is het 4e livre ya Bible. Deuteronomium is 23 na lobaki tsiko totanga 23 après tokotanga Deutéronome 28. We lezen hoofdstuk 23. Maintenant gaan we hoofdstuk 28 lezen. Et le bic à partir de 14 le bic. Car l'Éternel ton Dieu marche au milieu de ton camp pour te protéger et pour livrer tes ennemis devant toi. Ton camp devrait donc être saint afin que l'Éternel ne voie chez toi rien d'impire et qu'il ne se détourne pas de toi. Amen. Amen. 21 lobby. Si tu fais un vœu à l'Éternel, ton Dieu, tu ne tardes point à l'accomplir, car l'Éternel, ton Dieu, te demandera compte. Tu ne te changerais pas d'une péché. Ajoute encore au verset 22. Si tu obstines de faire un vœu, tu ne commettras pas un péché contre ton Dieu. Amen. Amen. Tanga na néerlandais. Tozana katia Deutéronome 23. We zijn in Deuteronomium hoofdstuk 23. Amen. Ik lees vanaf vers 14. Est-ce que vous comprenez ce que la Bible dit ici? Begrijpen jullie wat de Bijbel ons hier vertelt? Alobi na biso car ton Dieu. Omdat jouw God het doel van God is. Marcher liboso na kati ya kana yo. Ka ezani. Dat hij jouw kamp doet. Jouw kamp is jouw leven, jouw huis. Of jouw geboorte. Jouw kinderen. C'est ce qui fait ton camp. Dat is jouw kamp. Amen. Parce que tango bato bayaka balobaka na kena ndako ya mama Mika. Want wanneer mensen komen zeggen, c'est ça le camp de mama Mika. Dat is het kamp van mama Mika. Na ndako wana basa sous protection ya mama Mika. Mensen die in dat kamp leven na sali problème libanda bakoya koluka mama Mika. Als je niet anders bij je marcherai dans ton camp. En daarom staat de Bijbel, ik zal lopen in jouw kamp. Je marche dans ton camp. Maar voordat ik loop in jouw kamp, moet je niet bezighouden met zondes. Wat ik observeer. Want ik hou niet van zondes voor mij. Dat zijn dingen die ons kapot maken als christenen. Er staat, hij overhandigt onze vijanden in ons handen. Maar daarna voegt hij nog één ding toe. Als hij één wens doet, zal het niet lang duren voordat het uitkomt. Dan staat in 21. Je kan beter niks doen. Als je geen wens doet, dan is het goed, want je hebt geen zonde uitgevoerd. Amen. Amen. Dan dat je een belofte doet bij God en dat je hem niet uitbrengt. Want als je hem uitbrengt, als je mijn belofte niet uitbrengt, dan zoek je vervloeking boven je. De tijd gaat te snel voorbij. Amen. Amen. We gaan nu gelijk door naar 28.
C'est que 28 est lobby nabiso. We gaan nu luisteren naar datgene wat 28 Alobi les vertelt. conséquences de la malédiction. D'une autre version, Balobi, si tu n'obéis pas à la loi de l'Éternel. Ce qui est observé, misala yanzambete. Als je niet de wetten van God gehoorzaamt. Deutéronome et lobby nabiso boy. 28 verset 15. Deuteronomium 28 vers 15. Mais, si tu n'obéis point à la voix de l'Éternel, ton Dieu, si tu n'observes pas et ne mets pas en pratique tous les commandements, toutes les lois que je t'ai prescrit aujourd'hui, voici toutes les malédictions qui viendront sur toi et qui seront ton partage. Amen. Hein? Amen. C'est-à-dire que tout ça n'a l'homme très important en bas chrétien. Dat betekent dus we hebben hele belangrijke wetten. Observer ma loba yanzambe kachinabiso. Door het observeren van de woorden van God in ons. Ik had het volgende vandaag. Iemand die God niet kent. Azana shishma na ye par rapport ya oya ye binzambe. Hij heeft een andere oordeel dan iemand die God kent. Shishma ya bana na Israël. De beoordeling van God van Israël was verschillend dan die van Egypte. Want jullie kennen mij. Ik heb jullie gesproken. Door de dingen die jullie moeten doen en dingen die jullie moeten doen. Maar jullie hebben niet geluisterd naar wat ik heb gezegd. Iemand die de wetten goed kent, die zal anders gestraft worden dan de wetten niet kent. Daarom wordt gezegd, als je niet luistert, luister naar datgene wat u uitkomt. Tu seras maudit dans la ville et tu seras maudit dans les champs. Er staat, je zal vervloekt worden in de stad en je zal... Cherche les malédictions, d'autres malédictions ne viennent pas de ta famille. Oh. Je zoekt naar een vervloeking, maar die komt niet van de familie. Malédiction nous c'est parce que nous n'avons pas obéi à ce que Dieu nous a dit. Andere vervloekingen die komen omdat wij niet gehoorzamen aan hetgeen wat God ons vertelt. Hij zei, je zal vervloekt worden. Tu seras maudit dans les campagnes. Je zal vervloekt worden in het veld. Dans les champs. En in de stad. Dus in de stad ben je vervloekt. En alles wat je doet zal ook vervloekt zijn. Dat laat zien. In je huis ben je vervloekt en in je financiën ben je vervloekt. Dat is omdat je dit hebt geluisterd naar de wetten van God. Ik sla over wat de les cieux sur ta tête sera des reins et la terre sous toi sera des fers. Nabandeli, les cieux sur ta tête sera des reins et la terre sous toi sera des fers. 24 lobby. L'Éternel enverra pour pluie à ton pays de la poussière, de la poudre, et il descendra du ciel sur toi jusqu'à ce que tu sois détruit. Alléluia. Amen. Lorsque natanga ka passage ezana passage moko ebangisa kanga na Bible te pona ko kangama na makambo nzambe. Wanneer ik de stuk lees, ja Deutéronome 28. Is er niks wat mij ervoor zorgt dat ik nog meer versta het woord van God. Ezana makambo mususu très grave. Er staan hier soms echt hele erge dingen. Tu auras une fiancée et un autre homme couchera avec lui ou avec elle. C'est pas moi qui dis. Je zal één vrouw hebben, maar een andere man zal met haar slapen. Pourquoi? Waarom? Parce que tu n'as pas obéi. Parce que tu n'as pas observé mes lois. Je hebt niet gehoorzaamd. Quand tu n'observes pas mes lois, wanneer je mijn wetten niet observeert, zoek je naar vervloeking in jou. Amen. Op jou. Et il ajoute encore au 45. Daarna voegt hij toe bij 45. L'étranger qui sera au milieu de toi s'élèvera toujours plus au-dessus de toi. Et toi tu descendras toujours plus bas. Tango natanga kango na teya kango awa na lobi na kanisaka toujours Congo. Wanneer ik hier zo praat over wat ik zeg altijd aan Congo mais c'est ça la kamisala nzambe te comme il faut. Ja, we bidden altijd voor Congo, maar we doen nooit de werk wat we bayaka toujours ba konzi ba congolais. Daarom komen buitenlanders altijd in ons land. toujours nassé. Congolese blijven altijd onder. C'est parce que nous n'avons pas obéi, mes bien-aimés. Dat is omdat we niet hebben gehoorzaamd. Il y a d'autres malédictions qui nous atteignent, c'est à cause de notre manque de désobéissance. Er zijn andere vervloekingen die ons overkomen omdat we niet luisteren. Mon souci n'est pas que je te frappe.
Mijn angst is niet dat ik jou raak. David is door zijn woestijn gegaan voor Goliath. Ik had David verteld dat David heeft gehoorzaamd aan mijn wetten. Jozef in Egypte. Ik heb Jozef geëleveerd omdat hij naar mijn wet heeft geluisterd. Jij ook in Nederland. God heeft ons verteld dat wij zijn wetten moeten observeren. Zodat we kunnen luisteren naar hem. Ik weet niet wat jou lastig valt. De woestijn is voor ons leven. Een kind van God moet door de woestijn. Maar ik zal je één ding heel erg belangrijk van. Geen één woestijn blijft voor altijd in ons leven. Achteraf de woestijn is altijd het beloofde land dat God voor je voorbereidt voor hem. Daarom zegt hij tegen het volk het lijden wat jullie nu doorheen gaan, zullen jullie morgen niet nog meer hebben. Laat we vandaag huilen. Laat we vandaag over je praten. Laat mensen je uitlachen. Maar vandaag zullen, morgen zullen hou je vast aan de woorden die God zegt. Hou je vast aan deze woorden. Tu vis pas pour quelqu'un. Je leeft niet voor een persoon. Maar je leeft voor God. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que tu aimes Dieu? Hou je van God. Si tu aimes Dieu, mes bien-aimés, als je van God houdt, ton désert ne durera pas. Dan zal je woestijn niet lang duren. Hij zegt, jouw woestijn zal niet goed zijn. Maar jouw woestijn zal zacht zijn. Mensen kijken, hij gaat door moeilijke tijden zeggen. Hij heeft zoveel moeilijkheden, maar hij lijkt alsof hij geen moeilijkheden heeft. Hij houdt alsof hij nooit. Het is omdat degene die mijn woestijn zachter maakt. Dat water dat eerst bitter was, is nu zacht geworden. Daarom heeft David gezegd, hoe kan ik jou niet zo maken? Wat zal mij weerhouden om niet van jou te houden? Is het ontbreken of het ontbreken van eten? Want ik weet waar ik vandaan kom. Om mij te brengen in het huis van de koning. De kinderen die eigenlijk in het huis van de koning moesten zijn. Ik die kom uit de familie die des koninklijk is. Die zit nu in het koninklijk huis. Halleluja. Amen. Maar ik hou veel van God. Elke keer vertelde hij David, vergeet niet waar ik je vandaan heb gehad. Dat betekent dus hou je vast aan mijn woorden. Vergeet niet dat je eerst geen nut had. Weet jullie mijn geliefde wanneer we op een moment komen dat we groot zijn, dat we vergeten waar we vandaan komen. Maar David vertelt, hij vertelt David, vergeet niet waar je vandaan komt. David, vergeet niet de woestijn waar je de schaaphoeder was. Heb ik jou genomen? Heb ik je gewassen? Heb ik je koning gemaakt? Vergeet dat niet. En dat betekent dus, hou je vast aan mijn woorden. Als je altijd doet datgene wat ik je vraag om te doen, en je brengt altijd vrucht in mijn hart, zal ik je nooit laten vallen. Mijn geliefde, we hebben de glorie van God nodig. Maar voordat deze glorie zich laat zien, moeten we ons vasthouden aan het woord van God. God zullen niet doodzien. Maar we houden ons vast aan God door de belofte die hij ons maakt. Jij hebt een belofte, ik heb een belofte. De kinderen die jij hebt, die hebben een belofte. Als je gaat bidden, niet voor jezelf, maar bid voor de kinderen die zullen komen. Wat hij zegt, jouw volgelingen zullen nooit vernietigd worden. Dat is omdat je rechts voor mij hebt gelopen. En daarom, wat wij nodig hebben, is dat we observeren de wetten van God. En dat we deze vertellen aan onze kinderen en onze kleinkinderen. Wat in de toekomst heeft God ons nodig. Comment sortir dans le désert?
Hoe moeten we onze woestijn verlaten? Il y a 4 choses à faire pour sortir. Je hebt 4 dingen te doen om deze woestijn te Ces verlaten. choses-là, boye bibana na Israël. Deze dingen weten jullie wel. Baoyo bakangaki maloba nzambe bakimaki na désert. Degene die zich vasthielden aan Baoyo het woord van God. bakotaka maloba nzambe te bakufa na désert. Hun hebben de woestijn verlaten. Degene die niet hebben geluisterd zijn gestorven in de Est-ce que toi woestijn. tu veux maintenant mourir dans le désert? Wil jij nu sterven in de Ou bien woestijn? tu veux sortir dans le désert? Of wil je de woestijn Alors, verlaten? si tu veux sortir dans le désert, tu as seulement qu'une seule chose à Dus faire. als jij deze woestijn wilt verlaten, moet je maar één ding doen. C'est kokanga maloba na nzambe. Is je vasthouden aan het woord van God. Tozala te lokola ba chrétien ya tongo. Moet er geen Na christen in de midi ochtend toza zijn. ba païen. Middag zijn Avant we tolala zondag. tokomi ba chrétien. Voor het slapen zijn Non, we weer tozala ba chrétien christenen. na tongo na midi pe na pokwa. Moet christenen zijn ochtend, Tozala middag en ba avond. chrétien quand tout va bien et quand tout va mal. Moeten christenen zijn wanneer het goed gaat en wanneer het C'est slecht là gaat. qui va marquer ta différence avec Dieu. Want dat zal het verschil maken tussen jij C'est en pour God. cela Dieu était fidèle avec Moïse. Daarom was God goed Même met quand il y tegenover avait des Mozes. preuves liboso Moïse, Zelfs wanneer er Moïse moeilijkheden waren tournait tegenover toujours Mozes. miso na ye likolo. Mozes keek altijd naar Nzambe boven. olobi nini mpona mero rouge? En hij zei, God, wat heb Nzambe olobi je nini mpona mai ya Mara? voor het water van Mara? Ekomi ntango ya Josué. Het is tijd voor Josué Joshua. akomi liboso ya nani ya nani miri ya nani ya Jericho. Joshua stond voor de muur van Atali Jericho. likolo Nzambe Hij keek alobi omhoog en zei, tambola kaka eza nango eloko ya pete. hij zei, God vertelde Il hem. y a d'autres choses nous tozomona yango Er difficile. zijn andere dingen. Parce God que ziet het. toza bato. God, wij Mais denken si dat het nous moeilijk is. associons Dieu Maar als na wij God baproblème brengen na biso c'est un petit in onze problème. problemen is het maar een klein probleempje. Alobi et rien ne me dépasse. Hij zegt dat niks groter is dan ik. Wat ik dan Alobi God. na Abraham. Hij vertelde aan Abraham. Abraham. Nathalie likolo. Ik heb hem overgekeken. Nathalie na se. Ik heb hem nagekeken. Nathalie na se na mabele. Ik heb onder de grond namoni gekeken. moto mosusu te. Ik heb niemand gezien. Yango na jire na kombo na nganza. Daarom bezweer ik op mijn naam dat ik jou Lorsque tegen. Nzambe a jire. Wanneer God zei, zweer. Kojire ememaka malédiction bénédiction. Zweren Lorsque dat Dieu door fait une zegen is. alliance, l'alliance ekufaka. Wanneer God Pour een belofte l'alliance maakt. ezala brisé fo moto moko akufa. Voordat die Pour zwering cela alekaki na kati ya banyama Moïse nani Abraham atumbaki. daarom moest Abraham Alobi veranderen. je jure par mon nom. Hij zei, ik zweer door op mijn naam. Ik zal je zegenen. C'est-à-dire En daarom ngai na betekent, kobebisa alliance naza nango na yo te. ik zal niks Nzambe bevestigen voor akokobebisa jou. alliance aza nango na biso te. God kan onze Biso zwering na niet cause ya bevestigen. masumu. Het is Na onszelf. makambo na biso ya mabe. Door de slechte dingen die we doen. Koempêche ke Nzambe akokisa alliance na ye vis-à-vis na Is biso. datgene wat het kan C'est verpesten van pour God. cela lobi si tu observes. En daarom zegt hij, als je Je observeert. suis celui qui met ma parole en service. Ik ben degene Oyo akokisaka maloba na nga. die zijn woorden altijd Mais uitbrengt. soki kaka yo ondimi otyango na Maar als jij misala die woorden altijd in praktijk brengt, nakobeta yo jamais. zal ik je nooit raken. C'est comme si Nzambe azojire. Het is alsof God soki zweert. nanga eza teke nasala yo mabe. Mijn doel is niet dat ik jou raak. koloba ke parce que je suis le Dieu qui te guérit. Maar hij eindigt hier zo door te zeggen dat ik de God ben die je zal genezen. Mais comment je suis celui qui te guérit? Naluka lisusu ke no yo ozalaka na maladi. Maar hoe kan ik dan degene zijn die jou geneest en daarna Comment doe je ik suis nog daar celui manier om qui je te te maken? bénit? Naluka ozala toujours na kolela. Hoe kan ik je dan proberen te genezen om weer een manier te zoeken dat je weer gaat Il heilen? manque de 4 lois oyo na pesi bino nde moto ezosala ke no bozomona clarté na bavi na bino. Dat is het ontbreken van die 4 wetten dat ervoor zorgt dat oyo God zich niet Nzambe laat zien. atindaki ngai naloba pendant ces 4 Dat semaines. heeft God mij gestuurd om te vertellen deze 4 zondagen. Mais bien aimé désert ekokoya. Mijn geliefde woestijn Jésus kan aleka komen. na désert. Jezus is door de woestijn gegaan. Moïse aleka na désert. Mozes is door de woestijn gegaan. Joseph aleka na Jozef désert. is door deze woestijn gegaan. Bango nyonso balonga Hun désert. allen zijn deze woestijn overwonnen. Pourquoi parce que bakangamaki na oyo aza likolo ya Dat badésert. is omdat ze deze woestijn hebben, omdat ze soki biso vast mpe opgehouden aan tolingi deze geest. todepase désert na biso. Als wij onze woestijn ook willen ondite na verlaten, biso eflete image ya bonzambe. is dat we het beeld van God zich moet laten zien. Amen. Amen. Tolingaka nzambe. We houden van God. Combien de fois tofingisi nzambe na semaine oyo? Hoe vaak hebben we God zijn naam uitgescholden? Na bakta na biso. Door de dingen die we doen. Bato balobi ya tekaka bango balobaka babondela. Ja, Komoni mensen zeggen, makambo ja, alobi yawo. zie je wat hij heeft gezegd? Oyo En hij vraiment zegt dat makambo hij frère bidt. en Christ. Ja, dat zijn nog gewoon Oyo wat makambo christenen. frère en Christ. Ja, een broeder in Christus. Mais comment tu attends que nzambe akoka koya kosala na place ozali? Maar hoe verwacht je dan dat God iets gaat doen in jouw Mais leven? lorsque tu sors quelque part. Maar wanneer je die plek Bato verlaat. balobi bomoni oyo abimi yawo. Maar mensen zeggen dan, zie je wie uitgekomen is? Aza ser. Het is echt een zuster. Emonani vraiment ko. Ja, het laat zich nu C'est echt ça le zien. but de cet message. Dat is het doel van deze Ce n'est boodschap. pas dire na kacha désert.
Dat we niet lang moeten blijven in de woestijn. We kunnen snel de woestijn verlaten dan wat wij verwachten. Als we deze 4 wetten voor God zetten. En daarom zegt hij, als je voor God recht loopt. Zelfs als je niet recht bent. Want er is niks wat onzichtbaar is. Het is andere mensen die zeggen, ja, ik zweer, ik was er niet. Amen. God heeft je gezien. Misschien was hij niet bij. Maar ik was erbij. Amen. Amen. We zijn niet hier om de mensen van deze wereld blij te maken. Maar we zijn hier om God te plezier te doen. Wanneer God in vreugde is. Wanneer het hart van iemand in vreugde is. Zegent het zonder te tellen. Zien jullie misschien muziek van deze wereld? Wanneer ze een nummer maken van iemand aanbidden. Wanneer op het podium staat, weet hij niet dat zijn kinderen moeten doen. Hij heeft het gevoel datgene wat ze mij vandaan moeten ook geven. Morgen heeft hij het eten uit. Maar degene die jij eert, er staat dat zijn bongo sterke punt heeft. Wanneer hij jou zegent. Mijn geliefde, we hebben niet... Amen. Halleluja. Amen. Het kietelen van het tegenlichten. Je ziet iemand komt, hij blijft maar lachen. Amen. Amen. C'est ça. Alléluia. Het is eigenlijk, je kan het eens laten zien wat God je heeft aangedaan. Overal waar je bent, ja. Het is gewoon die dingen die hij voor mij heeft gedaan. Je bent alleen maar het lachen, ja, God is goed. Ja, God is goed. Halleluja. Amen. Pourquoi? Parce que tu fais ce que yalingi. Amen. Alléluia, alléluia. Tobetela Yesu maboko makasi na kombo na Yesu masi. Totelemi na kombo na Yesu, totelemi na bisiko zami. Hey, halleluja. Opstaan na voor Jezus. Oh, Jésus. Kombo yo, kombo yo ya Yesu we. Kombo yo ye, kombo yo ya Yesu we. Oh, kombo yo ya Yesu we. Kombo yo ye, kombo yo ya Yesu we. Oh, kembo na yo, elonga na yo. Alona yo
kobondela maintenant biso nyonso ensemble. Tolingi tomona kembo na nzambe na kati na biso. We gaan nu alle bidden, willen glorie van God zien in ons. Mais pour voir la gloire de Dieu, Maar voordat we de glorie van God nous avons besoin d'accomplir ce que Dieu nous demande. moeten we eerst doen datgene wat God ons vraagt. Mais bien aimé, ce tomona qui était oyoka ki mungongo nzambe te. Maar geliefd, als je ziet dat je het niet... Mungongo yo bandaki koyoka ezalaki nde ya bato mokili. De stem die je hoorde waren... Lelo nzambe apesi yo temps oyo ya keno okoka kose repentir liboso na ye. Nu geeft God ons de kans om... Na kombo na Yesu banda kosenga bolimbisi na oyo désobéissance o désobéissaki. Begint te vragen om vergiffenis. Banda kosenga bolimbisi na oyo nyonso osalaki te oyo epesaki gloire. Begint te vragen om vergiffenis. Senga bolimbisi meme pona église oyo. Begint vragen vergiffenis. Ya leta où nous avons marché na atani na biso moko. Op momenten dat we onze eigen zin hebben uitgevoerd. Mais maintenant Dieu a besoin que to marché na kati ya parole na ye. Het God dat wij zijn. Banda kosenga bolimbisi maintenant na kombo na Yesu Masihi. Meteen de naam van begint te worden. Père de Dieu toyo kosenga yo bolimbisi. Papa limbisa biso nkolo. Na matoyi mangongi na biso nzambe. Papa na nga yo pesi biso 4 dimanche ya komitia na kati Seigneur Jésus. Heeft ons 4 zondagen gegeven. Wete tomituna kamituna. Eske tozosalela yo to tosalelaka bato ya mokili. Lelo yebisi biso ke non posa na yo eza te toumela na désert. Maar ons doel is dat we niet tot in posa na yo eza omema biso na élévation papa. Yango na seki olimbisa biso na pokwa na lelo nzambe. Limbisa nkolo église oyo yawe. Na oyo nyonso papa na ngai totambusaki na marke na biso. Nous demandons de pardonner Seigneur. Na oyo nyonso basiaki Seigneur ser na yo. Par leurs actes mauvais. Na kombo na Yesu Masiya. In de naam van Jezus. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant Claude de Jésus. In de naam van Jezus. Maintenant tu vas prier. Nu ga je bidden. Je connais pas maïnini ya mara eza liboso na yo. Ik weet niet wat voor water van maïnini eza bololo liboso na yo. Water is bitter voor tango toujours otangaka sujet wana maya miselekaka na miso na yo. Altijd wordt gepraat over bepaald onderwerp. Maintenant prier lokola Moïse liboso nzambe. Maar nu bid net als wat Bible elobi Moïse a crié. De Bijbel zegt of yebisa nzambe lakisanga nzeto ekoki kokomisa mai na nga dusa. Vertel, vraag God. Na kombo na Yesu Masiya banda ko prier maintenant. In de naam van Jezus. Priez efficacement maintenant. Begin te bidden. Priez avec force. Banda ko yebisa nzambe maloba na yo. Begin God. Yebisa ye likambo ezotungisa yo. Vertel hem dat geen yebisa nzambe mayo yekoli bololo. Vertel God. Nzambe kobongola mai na ye koma nkonani pete. Vraag God om zoet. Na kombo na Yesu. In de naam van Jezus. Eza la finance na yo. Zijn het je Nzambe finances? bongo la finance na yo. Dat God jouw financiën Ministère ya Arche de l'Alliance. veranderen. Papa linde a changé ministère oyo. Dat God deze Libala na yo. Nzamba bongo la yango ekoma nu. Dat God Banda ko prier. begint te bidden. Bondela na kombo na Yesu. Bondela maintenant au nom de Jésus. Baserkei ya liwoyo bacha liboso na yo. Begint te bidden. Nzamba atindela yo nzeto oyo ekokolongola liwana libota na yo. God verandert. Na kombo na Yesu Masiya. In de naam van Jezus. Mekenene nalingi na yoka yo prier. Nzamba azali awa maintenant. Nzamba azali awa. Nzamba azali awa. Il veut t'écouter maintenant. Va yoka yo maintenant. Banda ko bondela. Bondela na kombo na Yesu Masiya. Yebisa Nzamba visite yo. Vraag God dat hij omvoegt. Nzamba visite yo. Vraag God dat hij omvoegt. Arana yo ekoma mai ya komela. Dat jij Yekamasika baba kondo bobo soko. Yekamama santa makondo bobo soko. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Gloire à toi Seigneur Jésus. Na kombo na Yesu. In de naam van Jezus. Na kombo na Yesu Masiya. In de naam van Jezus. Au nom de Jésus. Alléluia. Nous allons faire maintenant une gymnastique. We gaan nu iets doen.
Que oyo banana Israël basala ki liboso ya Jéricho. Dat het volk van Israël ook le loba qui n'a fallait qu'il va tourner 7 jours. Et le 7e jour, il fallait qu'il va tourner 7 fois. De Bijbel zegt dat ze 7 dagen moesten rondlopen. Maintenant, toi, tu vois maintenant commencer. Maar nu ga jij beginnen. Tu vas crier à Dieu. Je gaat schreeuwen naar God. 7 fois cet après-midi. 7 keer deze avond. Et après cela. En daarna ga je dingen beginnen te praten over je leven. Je gaat profetiseren over jouw leven. Il faut que des choses changent. Dingen moeten veranderen. Il faut que ces choses changent. Er moeten allemaal dingen veranderen. Alors je ne te frapperai pas. Hij zei dat ik je niet zou raken. Alors je te bénirai. Hij zei ik zou je zegenen. Ik zou jouw vijanden overhandigen. Alors maintenant c'est là il faut en ik wil dat datgene gebeurt. Halleluja. Oh, halleluja. Banda ko se concentrer maintenant. Begin je niet te concentreren. Je sens que la présence de Dieu est là. Ik voel de aanwezigheid van God. Halleluja. Banda ko koloba prengai. Herhaal wat ik zeg. Jésus. Jésus. Halleluja. Banda maintenant komata. Ozo tourner tout autour, il y a problème na yo maintenant. Je loopt nu rondom je probleem. C'est des choses spirituelles qui se passent maintenant. Er zijn nu spirituele dingen. Banda ko tourner tout autour, il y a problème na yo. Begin om je problemen heen te gaan. Problème il y a finance. Als er probleem van financiën. Ozo banda ko tourner maintenant. Je gaat nu lopen. Ozo banda ko tourner maintenant. Je gaat nu lopen. Oh, ce n'est que nos premiers jours. Het is maar de eerste dag. Maintenant tu entres dans le deuxième jour. Maar nu ga je de tweede dag. Dimanche zo matin. Dimensie verandert. Dimanche zo matin. Die dimensie verandert. Je crie maintenant. Je schreeuwt nu. Jezus. Sauve-moi! Red mij! Au nom puissant de Jésus Christus. Rokamashika Baba. Il y a des choses qui s'ouvrent maintenant. Er zijn dingen die nu open gaan. Il y a des choses qui s'ouvrent maintenant. Er zijn dingen die nu open gaan. Ne sois pas distrait. Wees niet afgeleid. Ne sois pas distrait. Wees niet afgeleid. Tu n'es que non dans deuxième porte. Je bent pas aan de tweede deur. Il y a maintenant troisième porte qui t'attend. Het is nu de derde dag. Dalla maintenant baserke yeso panzana. Kijk nu de kisten gaan open. Dalla maintenant l'esprit de mort is s'éloigner na libota na yo. Alle geesten van de dood die gaan. Dalla comment maintenant finance na yeso ko banda ko zua forma. Kijk nu hoe je financiën weer vorm krijgt. Kombo na Yesu Masihi. Naam van Jezus Christus. Troisième porte zo fungwama. Derde deur gaat nu open. Crie Jésus. Jezus. Sauve-moi. Red mij. Oh Kamashika Baba Kondo. Oh Azoko kita maintenant. Hij komt omlaag. Azoko tamakambo na yo. Hij komt niet in je. Je ne sais pas ton problème c'est quoi. Ik weet niet wat jouw probleem is. Il y a la gloire qui entre maintenant dans cette salle. Er is nu glorie wat deze zaal. Maintenant bazo libérer mobali na yo. Kijk nu zo. Shika makondo bobo shika mama. Il y a une enfant qu'on libère maintenant. Er is nu een kind wat wordt vrijgelaten. Yes, yes. Tu es maintenant dans le quatrième porte. We staan nu voor de vierde poort. Retrouvez quatrième porte ya vina yo. Banda kolku vivre maintenant. Tu ouvres maintenant cette porte. Par l'onction de Dieu. Jésus. Sauve-moi. Red mij. Alléluia. Fungo la porte wana kota na kati. Open deze Banda deur. komona makambo yezo liboso na yo. Kijk naar de problemen die voor jou zijn. C'est toi qui vois ça. Jij bent degene die het ziet. C'est toi qui vois ça. Jij bent die het ziet. Peut-être tu es devant mes rouges. Misschien sta je voor de rode Maintenant tu es en train de passer. En nu ga je water steekt uit. Jij gaat er door. Je bent misschien in de vallei. Maar je gaat nu door de berg van glorie. We gaan nu voor de vijfde deur. Makashika Baba. Roko bobo shika na makondo. Banda ko réaliser gloire. Begin te realiseren. Crie maintenant la cinquième porte. Schreeuw nu bij de vijfde deur. Jésus. Jezus.
Que la gloire descend maintenant. Dat de glorie nu omlaag komt. Au nom de Jésus-Christ. In de naam van Jezus Christus. Makashika Baba. Gloire et bandiko kita maintenant. De glorie van God. Le cinquième porte est ouvert. De vijfde deur is open. Le cinquième porte est ouvert. De vijfde Le deur is cinquième open. porte est ouvert. De vijfde Qui est deur is maintenant open. liboso. Olingo comme on habite na yo. Ne sois pas distrait maintenant. Je vois la gloire de Dieu. Je sens la gloire de Dieu. Wees niet afgeleid. Ik zie Il y de a un glorie Dieu van qui God. visite maintenant son peuple. Er is één God die zijn volk Ibala na wil. yo zofungwama. De muren gaan. Ba mari de nuit baso libéré yo. De avond. Ba femme de nuit baso libéré yo. Nachtvrouw die laat u nu met rust. Voici maintenant la gloire. Kijk nu de glorie Qui entre maintenant dans ta vie. die in jouw leven komt. Makashika Baba. Il te dit maintenant la sixième porte. Hij zegt nu op de Ne pensez plus aux événements passés. Denk niet meer aan dingen die er gebeurd Oye zijn. le que c'est le qui. Datgene wat geweest is. Pensez maintenant na oye alinga sala liboso na yo. Denk niet aan hetgene wat hij Ne niet te wil doen. lamente plus na oye le cas. En denk niet aan Ne hetgene dat regrette oye gebeurt. le cas qui n'a passé na yo te. Denk niet aan je verleden. Criez maintenant Jésus. Jezus. Sauve-moi. Red mij. Il y a un main puissant qui sort maintenant pour Er t'arracher. is nu een krachtige hand Le die bon omlaag komt om jou te qui pakken. t'a maintenant pour nous arracher En de yo. hand van God komt je nu ophalen. Timba le boko wana maintenant. Hou je vast aan deze hand. Parce que septième fois tu sors. Wat de Parce zevende que keer dat je septième fois opgaat. tu sors. Wat de zevende keer dat je niet Na moni eruit gaat. bashene bandi kokweya. Ik zie dat de keten Et nu tu niet kali gaan. kaka keye bima maintenant na prison ye En fandaki. ik moet nu de gevangenis verlaten waar je in zat. Anda maintenant, concentre-toi maintenant. Begin nu, vrouw. Concentre-toi maintenant. Focus. Saisis cette main puissante qui est devant toi. Focus. Banda ko saisir loboko wana eza liboso na yo. Ontvang je het hand wat goed Tala loboko wana simba yango maintenant. Hou je vast aan dat hand. Samba simba yo maintenant. Dat God jou vast Simba yango na molimo. Hou je vast. C'est question de foi maintenant. Het is nu C'est question de foi maintenant. Het is nu kwestie van Tu vas geloven. crier maintenant We gaan nu très schreeuwen. fort. Heel hard. Et si tu es captif, En tu als je vas vast- sentir maintenant une liberté totale. Si tu es enfermé, Als je vast zit, on peut sentir lourdeur, lourdeur, moko quitter nzoto na yo dan maintenant. voel alsof één C'est par zwaarte voor le jou nom is. puissant de Jésus. Bij in de naam van Soyez Jezus. kosala masapute. We zijn niet hier Mais nous sommes voor devant les rois des rois. maar we zijn voor de koning Il van va koning. crier maintenant. Je gaat nu schreeuwen. Jésus! Jezus. Sauve-moi! Red mij. Banda kobeta maboko, banda ko parler maintenant. Banda ko bima maintenant. Banda ko bima maintenant. Begin nu te Portez verlaten. avec ta finance. Verlaat met die Banda ko financiën. bima maintenant. Begin nu te verlaten. Banda ko bima maintenant. Begin nu te verlaten. Makashika baba kondo bobo. Yenda makondo bobo shika baba. Ye kamara koro bobo soko. Ye kama makondo bobo soko yaka. Makashika baba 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 baba. Sors, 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 sors. Sors maintenant. Sortez maintenant. Sortez maintenant. Sortez maintenant. Sortez maintenant. Va libérer yo, va libérer yo. Sois libre. Sois libre. Sois libre. Sois libre. Sois libre. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Moto na Nzambe banda kusikisa benene na yo. Moto na Nzambe banda kusikisa. Bima na lobi bima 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 bima. Verlaat nu, verlaat nu. Kombo na Yesu masi. Jezus. Rokoshika mama mama. Hallelujah. Yeka mama. Rondo bobo soko. Yes. Afungola yo misu. Reste-toi maintenant, mes bien-aimés. Il y a une lumière éclatante qui descend maintenant dans ma gauche. Je vois une puissance merveilleuse qui descend maintenant. Saisis-les, mes bien-aimés. Yes, les lois à jour na yo. Les lois à jour na yo, reste-toi. Makashika. Merci pour ta présence maintenant, le Dieu des cieux. Merci pour ton onction maintenant qui siège au milieu de nos enfants. Par le nom de Jésus-Christ. Roko mama shika.
Il y a quelqu'un que Dieu commence à ouvrir les yeux maintenant, maman. Maman banda komona gloire wana nzamba zoki chisayo. Il te donne maintenant un message. Reçois. Yes. Je sens qu'il est là. Je sens qu'il est là. Par la terre parce que tout ça n'a pas ça na yo maintenant. Il monte. Il monte. Il monte. Il monte. Il a dit, je suis l'Éternel qui te guérit. Il vient maintenant pour te guérir. Rokoshika Baba. Quelles que soient les blessures intérieures, il est là pour te guérir. Quels que soient les cauchemars, il est là pour te guérir. Oh, yaka mama. Yeka baba kondo bobo. Yes. Zamboyo. Zamboyo, zambe malamu ye. Zamboyo, zambe malamu. Zamboyo, zambe malamu. Zamboyo, zambe malamu. Oh, zamboyo, zambe bikamwa ye. Oyo, zambe bikamwa. Zamboyo, zambe bikamwa. Zamboyo, zambe bikamwa. Oh, soki osengi yako pesa yo. Soki osengi yako pesa. Soki osengi yako pesa. Soki osengi yako pesa. Mokonzi nzambe na lola. Les dieux de notre Père Jésus-Christ, nous venons devant toi maintenant pour te dire merci. Merci pour la libération de chaque corps qui était captif. Merci de libération ya badonyon se kangamaki. Merci de la libération ya bamabala nyonso yo ebebaki. Merci na libération ya ba finance nyonso oye kangamaki. Merci na libération ya mabota nyonso bandaki kolela. Merci pour na batumbu kangami na poko na lelo. Na lobi na yo merci. Merci parce que ubongoli kolela na biso nesengo. Merci parce que kolo Seigneur Jésus au rendre biso encore fort. Baba. Toi qui dis un seul mot que la chose s'accomplit. Merci pour être au consoler motema nangai. Merci pour être au consoler motema ya ma sœur. Merci pour être au consoler motema ya mon frère. Babenga kayo le consolateur de cœur brisé. Olobi nangai ete soki na kangami na yo nzambe na kotika la jamais kozala défi. Tala pourquoi na pamboli yo na pourquoi lelo. Maintenant, Seigneur Jésus, natiki moko na maboko na yo. Onyonso uchi ko bimisa na désert na poko na lelo. Tika kenzamba vivra librement. Pambate lorsque tu as donné les enfants d'Israël terre promise, ils ont commencé à chanter, à louer et adorer. C'est pour cela que je te dis merci pour cette parole que tu nous as donnée pendant 4 semaines. Mais merci de nous faire sortir maintenant na katiaba prison nyabiso. Peko pesa biso liberté na kombo na Yesu ndeto bondele tolobi yo zanzambe ufanji na kichabo konji moto moko akokanyi na yote totali nase totala likolo tomoni mususute tolobi kaka yo pambate usala kabiso esengo baye bakanga manaka na yo bazala ka desite tala pourquoi si jama pamboli na biso ezayo. Tala pourquoi tokoki kolela na avec yo. Pourquoi tokoki koseka na yo elongo. Pour être aux force na biso. Yango na pamboli yo. Bénis l'offrande que nous allons te donner. Et chaque main qui va te contribuer. Pesa mariele na oya zoko batela mbongo. Oy. Pour que esala pona musala na yo. Na kombo na yo yeso ya zamu konje pe mo bateli na biso. To bondeli biso nyos tolobi. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ.
Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Oui, Jésus. Amen. Jésus azamalamu. Amen. Tozo pesa bofrande na biso marqué na zi presque 30 minutes de plus. Na senge bolimbisi na kombo na Yesu. Topesi offrande na biso na lumbango nyoso. Amen. Toza na intercession, mais comme d'habitude, ils ont qui prévu to kokakokende si ça peut nous permettre que tout ça la possible pour mercredi ou tout ça la na Delphes. Dernier dimanche à moi. Amen. Amen. Mes prières est Alléluia.